jaren van de bezetting werd de naam Amersfoort met afgrijzen genoemd. Daar immers hadden de Duitsers een concentratiekamp ingericht, waarvan de bewakers in wreedheid wedijverden met die van de beruchtste kampen in Duitsland zelf. Honderden Nederlanders werden hier op onmenselijke wijze gefolterd en mishandeld. Tientallen zonder vorm van proces geliquideerd. Dat laatste was ook met 76 Russische krijgsgevangenen het geval. Bij de bevrijding werden een aantal van de kampbewakers ingerekend. Het onderzoek van hun misdaden heeft lang geduurd, maar zij zijn tenslotte voor het gerecht gebracht. Na een verhoor van vele dagen is nu het ogenblik aangebroken waarop de beulen van Amersfoort zullen vernemen hoe het Nederlandse volk over hen oordeelt. Daar zitten ze nu. Berk, de commandant van het kamp. Cotella, zijn sadistische plaatsvervanger. Wolf, het kerstmannetje. Braam. Oberle, de schaapherder. Alscher en Mai. Het Hof. Voorgegaan door de president, professor Meester van Hamel, betreden de raadsheren en de procureur-fiscaal de zittingzaal van het bijzondere gerechtshof in Amsterdam. De zitting is heropend. Bent u bereid uw inquisiteur uit te steken? Meneer de president, edelachtbaar heer. Bij de berechting van Duitse oorlogsmisdadigers hier te landen rijst allereerst de vraag waarop Nederland het recht daartoe baseert. Meester Bezier herinnert onder meer aan de overeenkomst die de Grote Vier sloten om oorlogsmisdadigers terug te zenden naar het land waar zij hun misdaden pleegden. Nadat hij uitvoerig heeft stilgestaan bij de misdrijven van elk der verdachten afzonderlijk, besluit hij al dus. Er is mijns inziens een grens waarboven geen onderscheid meer te maken valt tussen het meer of minder erge. En die grens is in alle Amersfoortse zaken verre overschreden. In het algemeen zou men kunnen zeggen dat in zware gevallen langdurige gevangenisstraffen worden opgelegd. In zeer zware gevallen levenslang en in de allerzwaarste de doodstraf. Wat men dan daarbij zwaar vindt, kan maar niet in woorden worden uitgedrukt of op andere wijze wiskunstig gemeten. Het is een kwestie van aanvoelen. Maar voor het Nederlandse volk en dus ook voor mij staat vast dat de verdachten van heden tot de allerzwaarste categorie behoren. En hoewel misschien de een nog meer heeft gedaan dan de ander, is van ieder der verdachten het complex vermisdrijven zo ernstig dat ik meen ten volle verantwoord te zijn door tegen elk der verdachten de doodstraf te eisen. Ik dank u wel.